Pourquoi scrivere lo mio? Pourquoi scrivere lo mio? Ok. Alors, il dit kijk. En il no viu weer toe gaan. En als ik toch kom in huis nog eens schoenen, dan gaat hij al gaten spijt. Ik zei je. Kom, Mia, stand op. Mami is weer nog. Die game. We gaan eens goed. Van 3, 2, 1. Mas mami is ook bezig. Hoor je? Hier kom ik eens. Oeh, ja, mama is bezig. Zeg niet, ik mag je aansluiten. Zeg maar juist. Hallo Jella. Hoe gaat het met Jella? Goed, mama. Wanneer Jella gaat het weg? Wanneer Jella? Waar is Jella? Hoe kan Jella weer? Hoe kan Jella weer? Hoe kan Jella? Ik kan mami ze kunnen. Hoe kan ze kunnen? Hoe kan die stukken af? Die kan ze stukken. Ah! Ja, die maar abusos. Ik ga me passen. Gaat zij je passen? Lekker ze pannen. Pannen. Lekker pannen. Ik de fucking mus. Ik ga die. Ook kom als jullie met mij. Laat ik het even aankijken. Ja, ga voor mami zijn zak. Met de zo. Hallo, gaat het met jou? Ik zoek gewoon die kanas. Hoe kom jullie met mij? Wat zeg jullie met mij?